bij de overburen, die hebben een leuk tuintje met kaboutertjes. Oh, daar zijn jullie al eens geweest, maar toen zijn jullie binnen geweest. Maar je moet zeker gaan kijken. Zijn we daar al eens geweest? Ja, vroeger binnen. Oh, Met die poppen allemaal. Ja. Hadden ze toen ook dat tuintje? Ja. Jawel, maar ga zeker kijken, want hij heeft het heel mooi gemaakt. Goedemorgen. Dan ben ik toch eens benieuwd of ze dat tuintje toen al hadden. Ja? Dat Chris als ze dik over de 2000 afleveringen best, hè? Oh ja, nou weet ik het ook weer. Nou Goeiedag. Hoe is het met oog? Goed hè? Ja? Goed hè? Ik kreeg allemaal een box. Weet je nog? Wat Ja. je van de Jordaan? Help me even. Van de Jordaan weer vertellen worden, zal ik zeggen van dat ik vroeger in de Jordaan gewoond had. Klopt. En dan zei ze van, ja, waar is dat dan naar Amsterdam? Ik zeg, nee, dat is hier achter geweest. En je zit nog binnen geweest, naar die poppen kijken en dat het allemaal. Dat klopt, maar loog het de vorige keer daar ook al zo bij? Ja, niet zoveel, het Moet minder. je net zeggen. Wel het minder. Maar heb je enig idee wie lang het geleden is? Zeker 5 jaar. Want de vrouw die is al 4 jaar dood. Oh, En de vrouw dus, die leefde dus nog. Er wordt de foto's gemaakt, alles zeggen wat dat ze ook op dat beeld stuiten, wat ze erop gemaakt hebben. Dus de vrouw die is al 4 jaar dood. Dus dat is zeker 5 jaar geleden. maar toen kreeg je ook een foto van ons, hè? Ja. En daar stiet ze nog op. En die stuit alleen, zal ik zeggen, op wat ze opgenomen hebben. Oké. Ik heb al die foto's, zal ik zeggen, waar weer opzongen of de 3 of 4 zwaard. Die heb ik wel. En in die sticker op de wagen is inmiddels hebben afgegangen. Dat heb ik wel. En ik heb toen geïnformeerd voor die opname van Doe, zeg maar van de Jordaan. Ja. Met de kregen, maar ik kreeg ze nergens. Ik kan ze nergens te pakken krijgen. Meestal als die berichten heb je naar ons gebeld of gemaild of Nee, wat? ik heb dat niet. Ah, oké. Je hebt een beetje ons gezegd van ja, daar willen doen en daar willen doen en daar willen doen. Ja goed, en dat lukt het misschien wel ergens niet. Dan gaan we Zullen we dat dan alsnog gewoon regelen? Als je dat kan doen, dan is het in ieder geval, het is in 2 uitzendingen geweest, wat op een televisie. En er worden dingen van wie zit begoed, de Jordaan. Ja. En dan erop zeggen, en dan wordt verteld, zal ik zeggen van, omdat de Jordaan daarachter, zeg maar, dus een week, en dat noemden ze de Jordaan. Dat geen meende dat ik van Amsterdam kwam. En er wordt nog zo'n straat in de Bettenbuurt. Je zit binnen geweest. Die ganse poppen gezien en allemaal. Zien ze er nog, de poppen? Ja, die zijn er nog, maar er zit er een hele hoop bewijs. Hmm. Ja, kijk, op een gegeven moment moesten we gaan opruimen. Hè. Ja. Wat moet ik er allemaal met? Hè? En ik zit nog gans alleen. Ja. Want die poppen, dat was toch een klein kamertje boven, of niet? Een grote kamer en een klein. Ja, klopt. Ja. Ja, dat is de zon nog niet. Zeg. Oh. S'avonds stuur me af. Wat bleef? S'avonds stuur me af. Ja, dat is goed. Hij is in goede handen. Ja? Oh, maar mijn koffie. Dat is goed. Ja? Heb een koffie zetten. Koffie zetten. Nou, we komen net van de koffie af. We moeten nog een beetje gas geven vandaag. Alles klaar. Ja? Ja, dan. Hé, blijf braaf, hè? Hier waar. Ja, hoi. En een langere wagen. Ah, die waar? Kunt u dit zien? Die komt Kerkraden die kanten. van Herle. Oh, kijk. Van Herlebaan. Hele baan. En de zoon, die hebben ze in Valkenburg een eetcafé gehad. En de zoon, Jago de zoon, die heeft altijd Merten gedaan. Ik met een, Merten? Ja, rommelmerten. Ja. En noorderhand professionele merten, zal ik zeggen, wijkmerten, overal in de streek, Herle, echt, weinig oorlog. En daar ben ik altijd net gegaan. En is er op een gegeven moment, hoe ging dat? Ja, en toen op een gegeven moment... En op een gegeven moment liep dat niet meer zo goed, dan is er maar dood gescheid. En eerst zit er als chef of weet ik niet, of vuurman op een kringloop gewerkt. Ja. Die zit er. Oh, toch nog een beetje in de rommelmarkt Ja. En sfeer. op een gegeven moment
toen kost er doe, zal ik zeggen, met je vriendin wat er de hoop. Voor door een café te beginnen in Valkenburg, een het café. En dat heeft er gedaan, heeft er 3 jaar gedaan. Maar dan waren ze toen bezig voor een herlerbaan in frituren te beginnen. En dat lukte toen niet, omdat er zat eerst een vershandel of ze gaat in. Dus dat lukte in eerste instantie niet. En op een gegeven moment hebben ze er de vergunning gekregen en weer die frituren te beginnen. En ja, ik heb dat al gezien, dat hebben ze gans verbood. Dus neven de frituur. Een grote parkeerplaats, er kunnen 2 grote vrachtwagens met aanhanger neven 1 parkeren. Dat heeft er een boete terras van gemaakt. Maar die frietkool heeft er nog steeds? Die zaak is er nog steeds, Okay. die draait dingen ze. En dat is ja, dat winkelcentrum, daar ligt Jan Linders van alles. Ja, georganiseerd van alles. Harmonica treffen, dat weet je veel allemaal. En dat loopt in een trein, zal ik zeggen. En daar zit er nu al, ja, ook al 4 jaar. Of 4 jaar. Met de frituur of met het eetcafé? Die is er niet meer, die Oh. is weg. Valkenburg is er weg. Oké. Dus er is er Dus alleen de frituur op Heerlerbaan. Ja, het op Ja. hele baan. Ja. En dat geeft. Maar, sorry dat ik ook onderbreek, maar een harmonica treffen in een frietkroom, of is dat dan op die grote parkeerplaats? Op je parkeerplaats Ah. Dus de frituur zal ik zeggen, blijft apart. Ja. Zeg, alle paard die kennen van uit de frituur, kennen ze de parkeerplaats op. Ja. Dus ze kennen, zal ik zeggen, in de frituur eten. Ja. Maar op die harmonica treffen, daar staan die tafels. Met de trekzak en zo? Ja, maar die hadden een hoop verschillende. Die hadden een hoop, zal ik zeggen, allemaal. En En doet het dat ieder jaar? Er is nu 10 juli zou er weer in geweest zijn, maar er is, ik denk is omdat er geen personeel kon krijgen, Oh. genoeg personeel. Want de frituren die moet lopen, even goed. En dan moet er boete personeel hebben, want Ja. dus dan Ja. ga je natuurlijk rond. Ja. Ja, precies. En ja, goed, dat is er verschillende harmonica treffen. En wacht, het orkest. Die boeben, die Mergeland-boeben of ze gaat. Nou, die spelen de ook lekker. En ging je ook kijken dan? En Ik luisteren? ga er wel aan zeggen, maar ja goed, oké. Dan moet ik de meeste keren zal ik zeggen, ofwel dat ze mee brengen aan halen, maar als ik met de wagen moet gaan, dan kan ik niet drinken. En als ik toch bij de harmonica treffen ben, ja, dan krijg ik dorst. Als die anderen ze denken, krijg ik ook dorst. Ja. En dan mag ik niet drinken. Dus je drinkt nog geen een glasje bier? Ik denk, oh, het is niet zoals zeggen wie vroeger. Nee. Ik ben taam nu. Hè. Ja. Hey, maar nog heel even, want het is alweer heel lang geleden. Als Luno denken van, ja maar wie zoet het dan precies met die Jordaan? Waarom hoort dat ook alweer eens de Jordaan? Dat was gewoon, zal ik zeggen, een kolonie. Gewoon een kolonie. En daar is naderhand is er de Prinsenservice gekomen. Dat is inmiddels ook weg, de Prinsenservice. Dat is nu een ganse nu woonwijk geworden met verschillende woningen. En toen wordt het ja die week. En dat was ja een ding is op zich. En de jeugd, ja, die kregen gewoon op een gegeven moment de Jordaan. Gewoon de bijnaam de Jordaan. Ja, wie ze er precies aangekomen zijn, weet ik niet veel. Maar het wordt de Jordaan. En dan wordt er vlakbij, ja, daarachter liep nog een spoor. En daarachter was een weekskanaal. En dat noemden ze de Bettenbuurt. Ja, wie ze aan de naam komt. Ik heb er geen idee van. De Bettenbuurt. Bettenbuurt wordt het. Gewoon de Bettenbuurt, ja. Er lagen, ik geloof, twee dubbel woningskist van die kleintjes. Het zal niet zo hoog, maar ik dingen zijn. En dat wordt de Bettenbuurt. Hey, en de Jordaan, is dat toch Dat is- tegen gebruik aan wordt nou ook, er staat zo'n bord van de fabriek die er vroeger lag. Ja, de Waar staat de Prinsenservice. print? Ja, de print, oké. Ja, wel. Ja, heb ik dat goed? Kijk, als Jo knikt, dan Kijk, zit het het is, goed. als je zal zeggen, ja, hier hebben we een echt tot een overweg over gehoord. Ja. Zal ik zeggen, de Aardrijksweg een Ja. overweg over gehoord. En dan aan de linkse kant, zal ik zeggen, links, daar is dat hele grote, en dat is allemaal weg. Ja, dat is dus allemaal een neehuizen bouwen nu, hè. Dat Hey, is maar- allemaal weg, zal ik zeggen. En dus ja, dat is nu een nieuwe straat. En op een club op het moment is de zaak een beetje afgesloten, omdat ze door Ja, die er is een wegen maken omleiding, zijn. klopt. Ja. En dat is een ganse nieuwe week. En trouwens zie je ook die voor, achter op de hoek zal ik zeggen, een ding is, dat is een ganse nieuwe week gekomen. Want je woont eerst hier die school.
iedere week, maar dat is doorgegangen. En is het toch allemaal. Maar dat is hier allemaal vernuid. Wie ik hier kon wonen. Ja? Dan praten we over welk jaartal? 44 jaar geleden. Er wordt hier het beklinkerd. En dat wordt allemaal puinen. Dat wordt niks. Hier aan de kant daar was een weg. Daar liep ik op ponies. Daar waar die dingen, dat graasveld, daar was maar zo'n puin op. Die woningen, die lag allemaal niks. Allemaal niet. Allemaal kaal. En in de loop der jaren is dat allemaal gebouwd. En ook hierachter zal ik zeggen, is allemaal bijgebouwd. Kunnen we ook, tot slot, blij maken met een onderweegsticker? Jazeker. Ja?